Arwaka no nungai baka, Gogo fumata mata. Arwaka no nungai baka, Lebre watra fire fire. Arwaka you nungai baka, you move for mata mata. Arwaka you nungai baka, everyone try fire fire. Archafle. Pero mete tu namera. Pero mete tu namera. Sasa tu namera. Pero mete. Pero mete tu namera. Pero mete la pa tu namera. Sasa tu namera. Pero mete. Mama Carmen, Ugonjaso, no. Watralona choro choro, Mama Carmen, Ugonjaso. Migado watralona choro, Mama Carmen, Ugonjaso, no. Watralona choro choro, Mama Carmen, Ugonjaso. Migado manabo, ayoki manabo, manabo, ayoki manabo, Rebato kuma. Manabo, ayokili manabo, manabo, ayokili manabo.
Ja, goedemiddag volgers. Goedemiddag. Zaterdag 5 uur weer, hè? Beetje 1 over 5. Maar hoe dit? Natuurlijk wordt de kracht gegeven. Zodat die de mate miskreken even. Die de mate miskreken. Want de eerste telefoontje sami kiezen meer dan na kusin dede. Maar ja, una sap tot de we gwe, so de we kom. Dus het kan gebeuren dat ik een dagje er niet meer ben. Dat ik een natuur chami gwe. Maar aan de mi. Maar later tegen 11 uur ik kies een telefoon voor een zoon voor een matif me. En het gaat om Roy Nanekan. 2 weken terug was hij bij mij. En ik wil dat rest in peace. Hij is vandaag, u weet bij de Mohammedanen wordt het snel begraven. Na mijn culture en na mijn beri tide fruku. Ik zou zeggen aan de familie sterkte, Roy Nanekan. Ulaswan Bradabaka, we hadden weer een paar goede ideeën. Zo bij tak 2 weken terug. Jammer, Takulaswan Bradabaka. Roy Nanekan, rest in peace, brada. Maar goed, mensen. Alibi Egodoro, we sari. Tak de mangsang en leveren een bijdrage. Instrana Kondre en ja, de mij liep a Kondre, a Gromma Fruku. En in Alibi heb je zoveel hoop, zoveel dingen die je wilt doen als mens, maar niet altijd lukt het de persoon of Alibisma voldoende sani sadema wat doen in Alibi. Ik wil iedereen groeten, nogmaals. En ik moet ook een beetje hier gaan leren om te gaan. Dus mensen gaan even hier aan deze kant houden. Ik zie John Hassan kan nog groeten, Hendrik groeten. En iedereen van welke district, ook het buitenland. Want misschien wel Loma, ik volg me uit het buitenland. Ik ben jullie heel dankbaar dat jullie willen luisteren. En vandaag had ik ook een Latour Brada van me op bezoek, want ama heratori. Dus ama konja en dan kon luku if ekte. Ja, dan verdi continue. Maar kon luku mi poto een picture naar downstairs. Nou, Latour Brada pitu. En dan moet ik ook niet vergeten Glenn Nipte, ook toen aan Brada sang. Ja, ama bel me, de mas kreeg eigenlijk. Want ik jong, de majere. Maar goed, mijn familie is kreeg toe er. Want hij maakt Roy en volgens mij. En ik wil iedereen bedanken. Ik zal vanaf die maand in de WhatsApp berichten trouwens. App trouwens, nog bij een bel. Trouwens, rij konja. Maar goed. Maar Barbie van zijn met dat maar goed. Maar goed, verder. Maar let op. Ai. Zo. We hebben een spannend week gehad. Met onze nieuwe voorzitter. Marinus B. Met taki toch, one day sabaku, one day chonchong. Ja. One day sabaku, one day chonchong. Voorzitter B. Piki de mabaya. Ishi te me barde ta naturo kenki. Potra leiders. En de man zei volg me, u sabete, me be poto een foto van man. Dat was 2 maanden voor de verkiezing. Mi tak yo mi hoop tak aan natuur op potamanisi. En mi shit tak aan natuur doen roko. De man sa volg me, de man sa over sa met taki. Mi be potama picture. Want me pour bepalen sani, want mi loop if mi page like so men sani. Maar ushi tak aan natuur ay doen roko. Dus man om klagen moro in a DNA. Wat op bepaalde vinden begrijpt eten. Ayo. A vice president. Vice president. Takwansani. Akar wane no mo. A.B. Jones. Ay mi gado. Dan tak ay man.
Temetaki, wanneer ik dingen zeg, dat qua aantal DNA-leden. Agestek dat maar voor een visie. Ernie uit Den Haag. Goedenavond daar nog, goedenavond, ja. De man zei volg me, hè. De man zei volg me. Met stil sollicito. Dat hij natuurlijk hem ingeving. En het is weer gebleken. A.B. Jones was in Nederland. Kom ik tak Holland door. Me hoop A.B. Jones go bichten. Diaspora A.B. Jones. Isap zij doet ook. Isap zij doet aan dat grep. Itekama idee. Icharengwe. Je hebt er niets mee gedaan. Je sap zij door Holland toch? Je sap zij doen naar Nederland. Mi hoop, lek feit tegen eerlijk, dat ja, baka verkiezing, ik tron consultant, dus ik ben de ambassadeur aan Guyana. Dan nou ik consultant, dus je eet ongeveer 70 tot 90 duizend SRD voor lanti alamum. En vanuit dat zo, dan denk je uno. Ik denk uno, if ano true, A.B. Jones. Alle de man zijn gewoon voor de gek na Tata Kondre. Ik contact dat true. Kan de mele, kan de na fake news met Chariara. Maar dat ik kon tegen unulek stranaman a ghetto, Red Suriname, de massa stem Red Suriname. Ik kon leggen naar de ching voor Flora, sanomatron consultant, de ching voor Tamenga zijn stuka. Sanomatron van Chiroko na Grasalco, de ching zijn stuka. Gigeo. Dat er mij kost een stage, de normaal veel stage naar wat 1000 SRD. Want nooit, soms je nooit afbriefje dat door de directeur. We hebben actie 15 studenten. Dat die na D meijeren. Dan moet ik ook maar 1000 gewoon student. Dat was je upgraden van het bedrijf. Voor mij afbriefje nooit nog door. Afbriefje smelter voor mij. Afbriefje smelter. Mi wan sabi grasalco of a RVC go dape. Om met de DNA, sas doen DNA. Ik kies money. 3000, 4000, 2000, 5000 dollar. Een nieuw directeur zou komen dat hem kon leggen. Want if hij nog kon leggen, dan moet leggen. Want moet onderzoek. Mine taxan zomaar. Want wat loopt dus dat op een DNA, de leggen trouwens de stellen qua mooi. Maar stellen de qua mooi. Dat de man is normaal toch? Een DNA-lid mag 3 beleidsadviseur dat Mewa actie aan nieuw Red Suriname team zoals door DNA. Wanneer gaan jullie een wetsvoorstel indienen? Dat want DNA-lid naar DNA-lid. En elkaar op 3 voor functie. Dan man een consultant. Dan man een waarnemend directeur. Lek 117. Want man zal vernietigen kondre. Want man zal tak devaluatie nog bekomen. Dan man voor salaris. Ja. Latursma, Florasma, Rangusma, toekomstma, u arkisa met tegono. Want umtje ego stuka, maar telek in dochter no donanga ding, de no man veroko.
Nee, ze kunnen geen werk krijgen hoor. Ze kunnen geen werk krijgen. Ze kunnen geen werk krijgen. Ha. Je dan maar kies roko. Giovanni. Ay, brada, iguara. Mensen. Joyce, goedemiddag. Uno sribi. Uno sribi. Metaki slapen heeft geen optie. En voor sribi. Luku de RVC post. Luku wat toestand zijpsa. Met op ai. Luku. De mensen die hard hebben gewerkt. Voor Red Suriname. De mensen die hard hebben gewerkt bij de NPS. De mensen die hard gewerkt hebben bij ABOP. De mensen die hard gewerkt hebben bij Partij Luhur. De eerlijke Surinamers. Opu ai luku. De kritisch. Want nono de sameshi de la baria. De la baria nanga de logo logo. Maar meshi de toch? Principeloos de man is spam. De man is stam. Rotterdam, ik doe de groeten. Principeloos. Is je ghetto's masa met account. Koluku omesma fa ghetto. Ogoi RVC. Koluku. Koluku ome ma ekis ome pos. Wat u shit op. Dan ben het ook alleen over A.B. Jones. Toevallig in een vader nou. Dat een otro slachtoffer ja. A.B. Jones, Yuna DNA lid. Strana dat probleem. En met dat alle de massa op 3 voor post. Isap om hem tjinfuno. Zij is stuka. Na universiteit. Dan om een paar de stuka. A.B. Jones. Dat 1000 golos aan mijn actie gewan student. Dat is mij gewoon unomanjeng. Je kiest 30.000. $20.000 ben. Morelijk 30.000. Unobeka heb 20 studenten. Unoman. Want we grab alle Sanju strefi. Dat is machtsmisbruik. Mim go onderzoek eten of je kies money. Like ambassadeur. Want we feti money. Money fight. Maar we liep a ghetto ching. Make that time also wel trawiki. Mo go na tup chima jala tour. De man say do chi hosala mo sorry fa de man survive. Fu serwam chi bangi. Fu mekwam chi pangi. Fu seri. Fu aba 50 na 100 kolu. Me go trawiki tapat ya. Trawiki me go tapat. Mo waka in the ghetto. Dan mo sorry A.B. Jones tanga de trawa say take on my money. For studenten I do to rokona also for survive for pay de studie. Dat mo actie mo sorry. Dat mo sorry. Want uno teu de uma bepaalde positie. Dan we maken gewoon misbruik van positie. Metego alamala. Metego alamala. If we want to kenki koistranang, and if we want to ki
a buurtie moest great op. Dom da aya. Want dadelijk, de noemen de kuku. De kuku is prati toch? De kuku is prati. En dat kuku is prati, dat men kent bepaalde mensen niet meer. Misschien wel mij bedankt toe. Ik kan kiezen een briefje ook toe, maar ik heb een briefje voor mine, voor para. Biggest sponsor voor NDP. Biggest sponsor era. Ama sponsor tak NDP winna para. Maar mine dis me betegen 2012 of 2013. No do roko inogo kisho money. Laat no sabi gaat doen en later gaan we zien. Alles moest go formeel aanbesteden. Mi be barrio mijn. Dus no, ja mi man, mijn naam long contact je bedankt NDP. Want je trouw red Suriname, dat je go zoeken geluk. Wat ano you wanna slachtoffer er. Mi me lang denk ba 2012 ba na de man. Tembe baru no be wan yere. Dus no de ano lukara mo tegunu. Ala de man say lonko ko kana pa feste. Ishi mine pikunu. Wo wrak na tapu. Mo tegu ano luk abakase wo gos don. 5 jaar wo gos don tap strafbank. Da baka 5 jaar de voor pot red Suriname baka da ina 5 jaar usa luku era. Mek de man sa rokotranga gi red Suriname, gi via pay, gi NPS, gi parchala ruuna nga apop, o mek de man dat de ina first. Alini first. Want misschien wel loopt de krap dat ik bij long kom ba. Trouwens Trump hoofdbeleidadviseur. Trouwens ik vernietig ga kondre. Trouwens tak money do de kas. Maar bij de begin tek positie ba in een nieuwe regering. Daarom het hij president. No potsman na you say is a lukulop you. Potman sa no lop you. Want na sem de man dat make you fadong 2025. Men begin waarschuw you. Wat tek me kwalijk. Maar temet taki na reality. No lop me. Enough lop me. Enough lop me. Jongen, dat jij trouwens Swami Persat. Swami Persat en de peer. Je bent de DMP'er Swami. Dat idee ko tegen, je kon schrijven krant in mijn lezen. Volk mag geen slachtoffer worden van wanbeleid de regering. You know what saka libisma jong. You know what saka libisma. You know what labaria. Want ineens je ook toe, sabi dat DNP, isaba asan vervuil op voor kringkondre actie. O denk dat men vergeten no. Met tijd dat men nog een lopende archief, unebrit me. Swami Persat, sa you do na HI. Je beschermt alle de labaria voor de NDP'ers toch? Je hebt ze toch allemaal beschermd, die corruptelingen van je daar? Dat idee ook wat taki, moet geen slachtoffer. Hey Swami, no hoor me netjes ja jong. Maar je na laatste man sa moest tak voor cielo. Je moest gewoon doen je roko na cielo. Want de agenda vind ik klopt moro. De man zei bribi you, na de man nek isap tak bouter sa betak so wasanto. You know want them man dati. The Swami no make me go deep in your story. Want me kan begin vanaf vuil ophaal, alle de san say do. Isap horop ete toch zalig horop toch. Isap say do toch.
Krijg contractie. Isap zei doet toch? Jere no. No mag me op je boeku. Dus beter ieder rustig. Voor jaar lang aan zijn met de ugota bangi gos don strafbank. Noko LL nga chocolade Mars. Als mo making ya Cadbury. Mo making ya Mars chocolade. Met tegunu mi de rustig en lukunu. En mi sap tak bo furu wa mek mi dede. Maar mo breedte van natuur doe er roko toe. U berdoi gim morera. U berdoi gimi. Dus hori stref na CLO era swami persat. Inaf karret Suriname. Inaf doe lobbywerk naar VAP. Want zijn daar veel harde werkers bij de VAP, bij Red Suriname, bij NPS, bij Patje ABOP. Daarom en luko de leiders en doen aan de werkers. Want me jere tapa veldba. Maar me luko ete. Me luko seipsa. Daarom we fen mi werede. We fen mi tak mi werede. Ay mi gado yo. Gado no bigi natuur bigi. Daya wat terawan dape. Ex-VP Ashwin Adin vanaf 2016 pai telesuur. Mensen usap ete, volgers usap ete. Mi betak over telesuur toch. Om een rekening ne pai. Dat temetak over gide get over pot gratis internet gide. Pot een soort pal systeem ja. Ano man. Maar weet je hoeveel internet wordt betaald aan mensen die in het buitenland zelf zijn? Niet eens ja, buitenland. Me kies gros kion. 272 miljoen op pai. Dus a herwen sa telesuur bo meki fukjil malati Lati money, wees no de. Amsterdam, ik doe dat grote Benny. Ja? Ashwin Adin, you know want de inom tak ina de na. Time have changed. A thing change. Você é caramujá. Tá? Você é um caramujá. Você é mais burro cavalo na vida. Temos pichu samba para essa, mas ina mais coisa e tal. Mas me tá português na Espanha, me can pichu chinso. Você é um burro, Ashwin Adin. Dus you, dus volgens mij en you, of na papa, of na papa idringi. Of na cognac e soep idringi. Zij dringi jong Ashwin Adin. Tak je tak zo boem van regeren sa vernietig uno. Tudo bem, Alexandra. Smana diz baia. Diz aí, tak poto de situ. Isso é verdade, né? Sim, claro, se fala português tem que ter verdade, né? Ja, mensen. Bepalen maar brein, maar me loopt a voorzitter toch. Voorzitter B. One day sabako, one day chonchon. O vergit sa we doen ang alibisma. Dis na wan les juno no. Na wan les. Tewe, to denk tak smadape. Voorzitter B. A diplomatisch eter. A diplomatisch eter. Mi dat mi bok grof waren. We vergit sa we doen ang alibisma. Dat tide yo wamopo uit sal. A salim do te kislag. Mi tegong ba. Let da peta pasturo te kuslag no. Unom lolong. Dat trouw go plak. Trouw tro logo. Trouw tro labaria. Trouw tro skapu. I wolf. Is dat schap e wolf? Is dat? Amana skapu amana wolf.
Uno doet dat aan dat. Want met mi sabu wan voor wan. Ik heb van allemaal een kaart. Een staatskaart mee op voor uno. Allemaal zo de politiek. Uno denkt aan een koude tak ja. Kan je ook niet kwan sani man. Dus meneer Ashwin Adin, ala taki wotaki, dus in de rustig 5 jaar, dat de regering met fout, de regering nog transparant, dan heb je een beetje recht om te praten. Een beetje recht. Boven, je hebt een beetje recht over Fiat. Onums do arki, do tak ja meneer, leg van een beetje tak, het is waar. Het is waar. Ja? Dat je isap, yo trauma, dus wat voorzitter mopo, leg voorzitter naar DNA. Maar dat je hebt wat toesma dape, voor mij als man af apura no, wat DNA le. Dat je leest uit de telefoon, zoals maar schrift jeng. Je moet uit je eigen woorden komen mevrouw. Ik weet niet hoe je heet, maar ik ben misselijk, ik heb jullie gezegd. En je weet WhatsApp en die app store. Voorzichtig zijn ermee. Laat de voorzitter niet voor je appen, die ex-voorzitter van DNA, dat jullie moeten praten. Uleri. Of no leri, ons don ape o 60 mo. Un we go taki wat we takwalo. We taxeren. Komt u netjes. Tot, jere nou, actie DNA. A bandje voor goluku a oso sawe taki. Ja, if you want take les, dan bel me. Dan ben ik gewoon politieke les. Dat heb ik wel meegekregen. Wel meegekregen van de paarse, echte paarse organisatie. En mi sapsa met taki. En de helikopter sako na NDP. De man no kan tak next. Waya. A zomaar. Weet taki. Dat je een track clown. Ze hadden op het DNA-lijst. Hopkinson. Ze kregen om een jari. Ze hebben niets voor hem gedaan. Dat je gaat pleiten. Hé jongen Hopkinson jongen. Ben je zo principeloos jongen. Hopkinson, ben jij zo principeloos. Mi ben je echt herre. Daarom, je arrogantie, you know, make nooit boy. Mi tage om mijn man aan disi. Beter ben je rustig. Ik ben luku rustig. Te een nieuw bestuur kon je luku zei bij kado. Ik ga gedrag geschreven like qua clown. Je nou wel een clown, sumt er allemaal een clown. Met tegen een visie. Is dat beter? Wat clown. Suska en wiska na een lambek we play. Agesta ku breni. Ino shitak de manyala sani. Terek na laatste die de ma pura laatste money. Zij de bespreek de DNA let fi. Sa bijna 5 na 6. Je na jongeren, je play jongeren. Ben je opgekomen van je jongeren? Hoeveel heb je jongeren teruggegeven? Je was toch DNA let? Heren, no beter nog een lul tap a Sanders heren. Mina sa van bepaalde TV-station kan doen recht voor takkete jongen. U broka her systeem. Tide na demim suku dala. Fucha oli na nga ardapan. Da je ko wei mede. No wei mede. Keke chichobo. Kanga sha sati. Sap sawe takiera tewe takiera. Sap sawe taki. Tewe taki u sap sawe taki. Wamo kleu uit wan voor wan. Mi pitegi. Bepaalde man minetak next ete. Omdat men luku dem sa de move. Daarom met de DNA leden. Wat wet moest komen red Suriname. Wat wet moest komen. If je had DNA lid, je kan de beleidsadviseur, je kan de consultant, je kan de directeur en onderdirecteur. Yes, donji a volk drape. Go do roko drape. Te je nou DNA lid moro, dan usa luku van wat aan trasanju. Den go roko baga. Go leri. Dat wat ik in een werk fus do a 10 jaar dape. You know luku dem man of you. Boven sa, Boven zijn liba precies sa kis moro, fursteng moro you.
Want de man stem morgen voor op de trouwen. Want dat trauma sa longo uit dat DNA. Usap sama doet toch? Usap sama doet toch? Ama fentaki, ama no change sani met DNA die meer stem hebben, dat nou opschuif. Nou, dankzij missie kabar. Usap dat het? Wel, u gaat trekken na. If we make you een uitgebreid verslag van Sandatip sta. Wat aan mijn vindt dat je nee, Stefan Shang heeft ervaring. If we change san no, dan de massa op morgen voorsting, de man ervaring. Man libis man, wan you. No misika ba you long way. Maar liba hell in de na. Want bon van nobody. Stefan Shang nobody in de na. If you be changing. Misika ba if me lay, that you go tak aan het true. Want alle de biggie man met dat en you feni wat you bevindt ja makti, you na meerderheid, dat in no changing. Want you no kan op 50 sting, na 500 sting, na 300 sting dat je kost door in DNA. De wan leg uit. En de DNA lieden sa 3000 sting na to, de no man ko ete. Want er was schakelsysteem zogenaamd. Dankzij Misikaba hoor mensen. Zij is schaamteloos. Moment nak mi wasaja. Zij hersenloos. Principeloos. Harteloos. Jainan nok bedankt je. Is je mi lowas aanstok. Lashmi Persad. Mijn nospa. Yuna da Suriname dag Lashmi Persad. Mijn ook op beslis in uw partij die dadelijk. No hati ede. Met tegunu uda ai unebrip mi. Maar goed. Alama e play poku e dansiera. Ai Jainan, schaamteloos, principeloos, hersenloos, harteloos. As mi schrijven jongen. Mosuku ai ibo. Volop, mishita kunesribi. Unesribi. Ha? Unesribi. De masa guastan bureau. Wanes ma Flora, Latour, Tamega, Klaas Creek, Duwatra, Brokopondo si Paliwini Mungo Albina, como wena, na unego stem. De mai kanga de money, lak de nikeri, dat de ma payu 50 kolo, 100 kolo, dat de ma banga yu, want de ma vindt de ma payu ki 5 jari. Tere man giwan 200 kolo de ma pay gi 5 jari de ma forget you. Da kan even door wali de ma giwan banku. De ma bay wan nyanji. Ishi sab sai de tiari. Ishi sab bitun de tiari. As se man so pot no. Toevallig AB Jones na slachtoffer no. Maar more of den dere mensen. More of den de. Usa yerete. Usayere ete. Da yoshi ome consultant roko de. Yoshi ome consultant roko. Dat temetak gire student of universiteit. Temetak ufa student of natin. Dat de man vindt dat jongen zei weri ede na gades ma jongen. Dat de man tei me ara mensen. Dat jongen luku vis refi. Mi ap ala sa mi tayo matak me nya ala de wan preti nya sari. Manei de wan nyang taka preti strep de wan nyang. Tak de mai piki luku goat preti. Lekwa mang ama da komo weina to. Ama da komo weina. Ama we lekwa arabir na ngabi. Lek isa ifalay arabir ay weri to. Nanga go to sa nanga asot go to susay mexo. Damay teke sigara smoko. Amadek takamada Dubai ba. Amada komwena. Amada komwena. Amap IT functie mensen. Amap IT functie. Uluka lees.
Uluka lijst voor coronabetaling. Uluka lijst. Dat is een fruity Jimmy. Dat Florasma 20 sma dewa oso. 15 sma dewa oso. Latursma goluko omeka sen dewa oso. Toekomstig goluko mesma. Dat tego ta bepaalde prasi. If you no look boe je fado broki ede i mofo alasani. 10 jaar zijn jullie bezig. 10 jaar waren jullie bezig. Er zou Dubai komen. Ugoluku de beauty. Trawiki mogo waka. Trawiki mo de life da mo waka. Da mo soru so lip a baka in a 10 jaar. Dus a tegi mi na nga sot fesi wa tegi mi. Mi o waka mi ala sei me go sdom. Maar dan moet sorry pe me go. Dus a ko tegi mi. Tak if ghetto leja para maribo. Dus man na toilet na doro sei de go ete. Zo schaamteloos en harteloos doen jullie politiek. Zo schaamteloos en harteloos doen jullie politiek. Jana para maribo man na toilet ete. Dan moet je soms stil blijven als je gaat, ja. Als je want op de universiteit is toeka. Go look op de mopo. Dat je vet gide op China ti. Dat is maar kon tegen dat je look op je eigen tori. Dan ben je wel soms stil, ja. Je bent soms wel stil, ja. Zo, wat boom. Koluku, want we hebben een heel goede regering nu. Laten we hopen dat deze regering het best doet. Want daarna money. Koluku. Want toch trouwens vind ik de liep van valk. Bigisana baka. De liep om mijn grondstof naar Osso. De man liep om mijn grondstof naar Osso. Is dat wat ik bedoel toch? Ai. Mensen, is dat om een sma? Sade pas tumum na roko. Lanti roko. De mano si nooit wel lanti kantoro. De na sapere go. Maar de kies monik ba tap de rekening. Ja. 11, schaal 11. Schaal 8, schaal 10. Plus de kies vakantiegeld. Dus je balans de money. Smasang noroko ete. De no si de kantoro ete. De kies salaris en vakantiegeld. Minister Binnenlandse Zaken Ghana. President Ghana. Vice-president Ghana. If me lei. Don't tell me dat me tak sorry era. Me tak wan sa fout era. Ano 1. Ano 2. Ano 3 sma. 100 sma. Alades ma sa ebijo pota owe ani kera nga alades andape. Smano shide kantoro. A ex-minister fu Binnenlandse Zaken. Smano shi kantoro. Erek batok 4000 zoveel. Sade feni ete. Sade no feni wakte ete. Mi takeng ba. A schade sade ma meki. Ano dati era. Ano dati. Maar kom not taki dadelijk hier met tak tumsi furu. Want dan weet ik het altijd veel en ik heb documenten bij me en dat soort dingen.
Surinaamse poepa. Bejara. Mensen, let op. A minister of OWI. Ik kan let op. Go luku de resunanga de roko. Ome mal, wan misa voor mi geval. Mi be potwa roko gi 1 golu, de ma pot 5 golu ja roko. En mi saba roko. Minister Owe Rias. Itakwasani. Im onderzoek alle de aannemers. Satek roko 5 na 10 maal. En de directeuren werken mee. Tak de kies de money. Daarom zegt de directeur, if you no yagi dengwe, you no sen dengwe, trawa oso na Curso, trawa oso na Aruba, trawa oso na Saint Martin. Directeur, je bent medeplichtig met tegidef owi aladei. Aan het page alalis mag zo onderling met tegen man. Dus minister, Michita kwam toe trouwens bij de vuil ophaal. Ineens de Trump biggie beleidadviseur. Als zo abesera Suri shopping. Als zo abeseri. Pourwas maar ze zo na Suri shopping. De poten na vuil ophaal. Daarna nog een training vast aan dat. If na politiek we doen zo, dan kunnen we politiek er. If na politiek we doen zo, dan we red Suriname, dan we gaan door er. 25 de 6 maal payunu baka. If we no make change kom, binnen 6 maanden, en dan of kotay met dat politiek, het tek 1 jaar en 2 jaar. Bepalen ze na wat afdeling. Dan mag de diplomatisch, maar na trobang asanati. Want owe ne change snel. De labaria nanga de logo dapete. Anta zijn medeplichtig. Want if you like directeur uit de minister ano man, ano kang. Ano kang. Daarom temo commissie de directeur meer opogwe, maar mine takanga voer man tap mi tapra. U mag sab dat voor me. U bigi sabi teme kom. Ik zit niet met dieven die dit land hebben geroofd en helpen roven. De ma jepi furu. Dat die na de jokos doen, nanga minister tafra. Ina yeye, in bedankt de lek fa ba osa kurso de gwa kurso nanga familie. Lek fa ba wam de ba osa Saint Martin. Liba sangi de lanti man tek ons la de gwa Saint Martin. Gonai gezin. Yara? O misatang na una wisbek mi dede. Want we aantal waren zo blij vandaag. Dat de meiren roy naam kusing dede. Wel natuurlijk no amik mi dede ete. Ik denk aan mijn hart hoor, Charis. No spang. Ik ben niet boos. Maar ik ga wel mensen bespreken. Hoe op spang. Ati dete. Mi pretty tulisi baha. Tulisi. Ja wanda si wanda pe tulisi. Dus mi no want dede wiki man. Mo dede sweetie. Maar mo dede red Suriname. Ja? Zo, ik heb nog 3 minuten zie ik. Strana mang, strana uma. De low hanging fruit voor me met takangunu. Mi hoop dat regeren lukunu. Vanaf Tramung, dan moet ik wakker in de buurt. We voorzichtig naar corona. We horen afstand. Maar een job moet go door. Misap van mijn chamis refi. Moet voor mij tak in een werkneuskap. Me weri na regel. Maar je moet van je charis refi. U hoor afstand. Maar u daai. U daai, zei sa. U daai is mijn going functie. De DR en RR.
U tak nanga u buurtisma. U waka in een restaurant of op een app voor tak nanga yusma. Want tanga no una subsmane de dera RR ete. Walo buurti RR de. RR's maak een app voor je resort. Is niet zo moeilijk. Maak een groep van je resort. Laat de problemen komen. Jullie zijn alleen naar de ministers om dingen op te lossen. En wat lossen niet, u kan los op streven in haar buurt. Bepalen ze in haar money van nodig. Leg van de mij dape. Unu stref kan onderhouden. Dat money zij bespaar. Dat land is a jona wat trafasi. Onthoud ze met tegono. RR. Mi houdt training en kon snel. Want uno kans dong dat uno roko die u resortsma. Dat is het makkelijk voor de regering. 10 jaar uno roko, u go roko. Begin mekwang leisanga samus do in die resort. Mi hoop dat alle deze change snel. Snel aan change. Anders dat change no go kom. Mensen, ik wens jullie een prettige zaterdag. De mafu Flora Rango toekomst waar Nikeri à la C Oost-West. Udaai. Lobby, Prisiri. Lobus Refi. Oh ja, ik kwam je even opmerken. Misschien een video op Facebook. Misschien als een dame. Een dame rijdt baka VP op een broodje. A doen to uitlating. Min ook wat op de uitlating. Min denk voerus maar wat als een schervallig. We zijn allemaal Surinamers. VP Brunswijk is niet alleen voor de Marons. Laat dat duidelijk zijn. Hij is voor geheel Suriname. Met jullie domme uitspraken. De sansa we hebben taki. De potent op Facebook. Jullie zijn verkeerd bezig. We leerden jongen wat don sani. Is je van mij takauno. No mektra culturu. Kisi tak na wa richting we go. U tap na de wiswa sansa we do. Na de sansa we tak Facebook. Dat we poteng. Dat je ook toe fout. Je een rijpa café pesa je no mag doen. Daarom na me uno kan doen de nonsense dati. U tap na de san dati. Uno char a systeem go wan richting. We zijn allemaal Surinamers. We moeten allemaal dit land samen opbouwen. Ook bananga dit siki sansa we tak op Facebook. U doet positief, u een positief bijdrage. Dat men begrijpt uno. Maar if you tak don sani, maar blok op Facebook. Want uno leert de jong want de soort standaardi. Want de Maronsas toekane doet de soort don uitspraak dat die. Mijn netwerk is de grootste die alleen maar Maron. De net tak zo dong. Dus je zei tak dong, hoor ik is refi. Want je giet aan iedereen tak alle Maron dong toe. U tap na de sansa we doen. En leiders moeten ook een goede voorbeeld gaan geven. Dat we want taki. Mensen, wat we deed. Al mijn volgers wil ik heel hartelijk bedanken voor het kijken naar mijn video. Ik ben, als het goed heeft, aan Natuurgima Krachti, ben ik maandag weer terug. Ja? En ik hoop het beste. Laten we eenheid vormen. Dat is belangrijk. En laten we Suriname gezamenlijk opbouwen. En laten we deze regering ondersteunen. Het komt goed. Hoe
ex-president Venetiaan zei, wabi tijd de bere baka, maar hij heeft ook ons gewaarschuwd. En mina ben briba man. Mina wabde man. Mi bedenkt dat ik 10 jaar wil veranderen. Dus ik ben ook zeer dankbaar aan hem. Als ik ook had geluisterd toen naar ex-president Venetiaan, was er een ander Suriname. Maar ja, het is al gebeurd. Maar ik hoop dat we nooit zo'n fout zullen maken. Mensen, prettig weekend. Ciao, ciao.